René Schuurman staan hier vandaag op het Buma NL Award spektakel en je hebt hier opgetreden. Ja, klopt. Dat was hartstikke leuk. Ik heb met de band Tilt opgetreden hier in de Pleinzaal. En dat was voor mij wel leuk, want het is precies een jaar geleden. Een jaar geleden heb ik een concert gedaan, een tuinconcert. 18 september. En toen had ik hun ook als band. En dat is wel leuk om hun weer terug te zien hier. Bij de awardshow sta je voor allemaal kenners. Is dat nou anders? Voor kenners? Voor kenners, ja, er zitten heel veel kenners in de zaal. Tuurlijk. Nee, dat maakt mij niet uit. Maakt mij niet uit wie er voor mijn neus staat. Het liefst, nee, of dat er nou jonge mensen zijn, oude mensen of mensen die denken dat ze er verstand van hebben. Of mensen die er helemaal geen verstand van hebben. Of dronken zijn, maakt me niet uit. Als het maar gezellig is. Nou, ik vind het alleen maar goed dat er een kweekvijver ontstaat voor nieuw talent. Hè? Want wij artiesten worden ook weer ouder, dus er moet weer nieuwe aanwas komen. Hè? Aan die kant valt er eentje af en aan deze kant komt er eentje bij. En het is natuurlijk voor de mensen hartstikke leuk dat er weer nieuwe dingetjes, nieuwe gezichten op tv komen. En nieuwe soorten muziek ontstaan. Muziek is een fenomeen, zal altijd blijven groeien, net als sport. Zal muziek ook altijd blijven groeien en veranderen en groter worden. En daar draagt dit wel een steentje aan bij, vind ik. Ja, in de lengte groei ik niet veel meer, ik ben 1,73. Ik denk dat ik daar toch wel een beetje aan het krimpen ben, maar muzikaal gezien ga ik er wel een paar stappen bij doen, ja, in de toekomst. Druk bezig met mijn nieuwe singles zoeken. Volgend jaar staat er op stapel om een nieuw album uit te brengen. Ja, dat is toch allemaal nodig om in de picture te blijven, denk ik. Sowieso in de picture blijven en proberen om er nog een paar tandjes bij te doen.